Iedereen welkom in de studio van onze Woonacademie. Confederatie Bouw Limburg, CERA en de provincie Limburg zijn enorm verheugd om jullie vandaag op onze webinar te mogen zien. En het verheugt mij immens om bijna 500 ingeschrevenen te mogen verwelkomen. En mijn eerste vraag is onmiddellijk voor onze deputé, Inge Moors. Inge, heb jij hiervoor een verklaring? Ik denk dat het te maken heeft met het feit dat we de goede keuze hebben gemaakt van een fysieke woonacademie te gaan naar een digitale woonacademie die ook corona-proof is en tot die webinars dan ook heel erg aanstaat. Maar het onderwerp dat we vandaag ook brengen, coöperatief wonen, een model tussen huren of kopen, een model van betaalbaar wonen, vraagteken, dat dat ook wel heel erg aanslaat, omdat we vandaag de dag zien dat heel wat mensen toch heel moeilijk hebben om een betaalbare woning te krijgen, te verwerven. En dan ook alle modellen die maar mee kunnen helpen om meer mensen kwalitatief ook betaalbaar wonen te laten doen, is denk ik van heel wat interesse bij de mensen. Als provincie zijn we ook altijd bereid om nieuwe woonmodellen te onderzoeken, ter bespreking te leggen. En we zijn dan ook heel blij dat vandaag we een partner hebben gevonden in CERA, die ook heel erg gekend zijn, niet alleen van bankstelling van in het verleden, lieve, maar ook als coöperatie. Ja, inderdaad, dat gaan we doen. De presentatie die jullie straks in het webinar gaan horen en zien, dat is een stuk de inhoud van de publicatie die binnen een paar weken zal beschikbaar zijn. Sowieso ook voor iedereen raadpleegbaar via onze website. Wie zijn wij? CERA. We zijn inderdaad de coöperatie. Onze bankactiviteiten zijn ingebracht in KBC. Dus wij zijn een van de grootste aandeelhouders van KBC. En wij zorgen voor die sterke fundamenten. We zijn met 400.000 vernoten. En we zetten heel hard in op het coöperatief ondernemingsmodel, omdat dat een antwoord kan bieden, een economisch antwoord op de uitdagingen, maatschappelijk en economisch, van de dag van vandaag. Coöperatief ondernemen en coöperatief wonen in het bijzonder, dat is een totaal ander businessmodel. Het is even rendabel, het moet even rendabel zijn als andere economische activiteiten, dat is evident. Maar ik ben dus bijzonder blij dat we op vraag van de provincie Limburg en in partnerschap met Confederatie Bouw Limburg mogen meewerken aan dit webinar. Want eerlijk is eerlijk, het is een verhaal dat we samen moeten waarmaken. Ja, lieve, dat klopt. Want als bouwsector willen we en moeten we durven vooruitdenken en een stukje openstaan voor nieuwe modellen, nieuwe woonmodellen, maar werken met nieuwe eigenaarsmodellen. En ook, ja, eerlijk, duurt het lang, zoals je zelf zegt. Hè. De coöperatieve baksteen zie ik vandaag de dag in Limburg nog niet veel oprijzen. Maar ik zie wel veel bedrijven en veel mensen van goede wil en zoeken naar een manier van hoe we dat als bedrijf, klein of groot, een bijdrage kunnen leveren aan de samenleving. Maar zoals je zegt er straks, ja, best op een economisch verantwoorde manier. Ja, en ik hoop dat we straks een aantal voorbeelden kunnen zien en horen, wat mensen inspireren, een stukje beklijven, maar vooral enthousiasmeren en dat eigenlijk het webinar geen sluitstuk meer is, maar een beginstuk om nieuwe ideeën te brengen en nieuwe projecten te realiseren. Ik sluit me hier ten volle bij aan. Ook na onze publicatie willen wij vanuit CERA nog verder inzetten op coöperatief wonen en bouwen. Dat gaan we doen door een lerend netwerk. Gaan we doen door het concreet ondersteunen van coöperatieve initiatieven, informeren van belangrijke stakeholders. In die zin zijn we dan ook blij met de subsidieoproep die er komt van de ministers bevoegd voor wonen en ruimte, waar ze op zoek gaan naar pilootprojecten, coöperatief bouwen, samen met lokale overheden. Ja, inderdaad. Lieve, ook vanuit de provincie Limburg zullen wij in het najaar een oproep lanceren rond experimentele woonvormen en rond wooninnovatie. We kunnen dan ook alleen maar de hoop uitspreken dat het webinar vandaag de lokale besturen zal inspireren om mee te zoeken naar kansen voor Limburg. Als provincie willen we dan ook verbinden en we doen ook meteen een warme oproep tot alle partners om samen te werken en dit zowel inhoudelijk als praktisch. Zo zal Architectuurwijzer zich ook heel erg gaan focussen op coöperatief wonen en zien we ook dat een aantal projecten reeds lopende zijn bij gemeentes, ofwel gemeenten die toch al met dat idee spelen.
Rest me alleen nog een aantal praktische zaken op een rijtje te zetten. We laten 3 experten, waaronder Lieve, zo dadelijk aan het woord. Via de Q&A kunnen jullie de vragen stellen en kunnen jullie die ook opwaarderen om sneller bij de sprekers gehoord te worden. De tijd is beperkt. We gaan misschien niet al jullie vragen kunnen beantwoorden, maar wees gerust, alle vragen met de antwoorden worden zowel op de website van de provincie gezet, zodanig dat iedereen een gepast antwoord krijgt. Zet jullie goed, laat jullie inspireren door ons tweede webinar en ik geef graag het woord aan Lieve, Peggy Toté van Architectuurwijzer en Jan de Noo van Endeavour. Ze stellen zich graag aan jullie zelf voor. Goedemiddag allemaal, ik ben Peggy Toté, ik werk voor Architectuurwijzer en ik heb het genoegen om jullie vandaag in te leiden in dit webinar met een aantal inspirerende voorbeelden. Ik moet even wachten tot onze presentatie opstart. Ja. Zoals er net al is gezegd, brengen wij vandaag een presentatie in 3 delen met 3 sprekers. Ik zal starten met toe te lichten wat vandaag in Vlaanderen de ruimtelijke uitdagingen zijn waarop een wooncoöperatie volgens ons kan inspelen. Daarna komt Lieve Jacobs van SERA aan het woord en zij zal dieper ingaan op de principes van een coöperatie algemeen, maar ook van de wooncoöperatie en ook nog een aantal voorbeelden tonen. En tot slot zal Jan de Noo van Endeavour dieper ingaan op die uitdaging voor Vlaanderen, ook over de baksteen in onze maag, bestaat die nu of niet? En tot slot, wat kunnen we daar dan allemaal samen aan bijdragen? Zo weten jullie wie dat wij vandaag zijn. Wij hebben ook heel nieuwsgierig het lijstje bekeken van wie dat er hier vandaag allemaal mee luistert. En we zijn uiteraard heel blij met een heel grote opkomst. En we zien dat we ook een heel mooie mix krijgen vanuit zowel lokale overheden, maar ook zeker ook vanuit de privé. Dus ik denk dat het duidelijk is dat het een thema is dat het een heel breed publiek kan aanspreken. Voordat we van start gaan, leek het ons wel interessant om even te kijken of dat jullie al weten wat een wooncoöperatie is. Jullie krijgen zo dadelijk de mogelijkheid om een poll te beantwoorden, waarop dat jullie kunnen zeggen wat jullie denken. Is die wooncoöperatie, gaat dat enkel over collectieve woonvormen? Of hebben we het hier over een model voor betaalbaar en kwalitatief wonen? Of hebben we het hier over een alternatief voor sociale huisvesting? We wachten even op jullie inbreng. Ik zie nog geen resultaten, maar die zullen er wel dadelijk komen, denk ik. Ik ben vooral ook heel benieuwd. Oké. Dus 81% van de mensen die meekijken denken dat het over een model voor betaalbaar en kwaliteitsvol wonen gaat. Dus ik denk dat we daarmee al in een goede richting zitten. En dat straks ook wel duidelijk zal worden waarom dat we het er inderdaad zo bekijken, dit model. Oké, dan gaan we van start met het eerste deel. Ik ben vanuit Architectuurwijzer heb ik de afgelopen 3 jaar vooral rond het thema van collectief wonen kunnen werken. En ben ik ook curator van de tentoonstelling Housing Apart Together, die vorig jaar in SEMA te Genk en vandaag in het STAM te Gent stond opgesteld. Waarin dat we collectieve woonprojecten, zowel bestaande als nieuwe projecten, hebben getoond een grote diversiteit. Wat opviel tijdens die tentoonstelling te maken, was dat heel veel van die nieuwe woonvormen toch nog altijd een heel klassiek eigenaarsmodel hebben. Allemaal een vereniging van eigenaars. En dat we daar ergens een gemiste kans voelden en dat we erin geloven dat de wooncoöperatie eigenlijk een heel mooi model zou zijn om dit type van projecten te gaan beheren, mee te gaan oprichten. Vandaar dat het ook in de tentoonstelling toch aan bod is gekomen. Maar het is uiteraard ook logisch dat we in eerste instantie denken aan die collectieve woonvormen. Want ook als we naar het buitenland gaan, naar Zurich, dit is een van de meest iconische coöperatieve projecten in Zurich, Kalkbreite.
Dan zijn ook in die projecten zit vaak heel veel vernieuwing, wordt ook vaak nagedacht over interessante collectieve delen, zoals een inkomhal die een bibliotheek kan zijn, een grote eetzaal met keuken die door diverse bewoners kan gebruikt worden, of waar dat zelfs nieuwe typologieën, zoals het clusterappartement, zijn geïntroduceerd, waar dat 8 tot 10 bewoners samen op een appartement wonen en een grote gemeenschappelijke living delen. Ook in Vlaanderen zien we dat een groot deel van het coöperatieve vandaag toch afspeelt binnen de co-housing projecten. Hier zie je 2 bewonersgroepen in Leuven en in Hasselt, die beide de keuze hebben gemaakt om voor een co-housing project met woonkoop in zee te gaan. Dus die interesse komt in eerste instantie vanuit die groepen. Maar we willen toch wel heel duidelijk in dit webinar stellen dat collectief wonen niet per definitie coöperatief wonen is en omgekeerd. Coöperatief wonen of een wooncoöperatie is namelijk ook een heel interessant model om samen bijvoorbeeld een betaalbaar appartementsgebouw te gaan oprichten en te beheren. Of om vele andere ruimtelijke uitdagingen aan te gaan. Opnieuw even naar Zurich. Een van de eerste uitdagingen is het betaalbaar wonen in de stad. En daar is de stad Zurich echt de voorloper in. Op 20% van het woningaanbod in de stad betreft hier betaalbare appartementen van de genossenschaften of de Zurichse coöperaties. Die hebben een heel sterke traditie. Die coöperaties zijn daar opgericht sinds 1907. Dus aan de linkse foto zie je een van die eerste tuinwijken in de rand van de stad die door een coöperatie zijn gebouwd. Rechts ziet u het beeld van de nieuwe woonwijk die op diezelfde locatie verrijst. Want vandaag zijn die coöperaties ook op heel grootschalige wijze aan het vernieuwen en tegelijkertijd die bestaande wijken aan het verdichten. Maar er worden ook op andere locaties, op greenfields, nog nieuwe projecten opgetrokken. En ook in die gevallen hebben we dan vaak te maken met heel kwalitatieve appartementen met zicht op het groen, met grote terrassen, met alle comfort van dien. Kunnen die wooncoöperaties ook in Vlaanderen voor een betaalbaar woningaanbod in de steden zorgen? Ja, dat denken we echt wel. We zien dat de steden vandaag ook aan het zoeken zijn. Een stad Leuven die het wisselspoor in gang zet, waar dat gericht op jonge gezinnen die daar betaalbaar kunnen gaan wonen, die hier in dit model nog voorlopig eigenaar zullen blijven. Maar met CLT, Community Land Trust, zijn zowel Leuven als Brussel toch ook aan het zoeken om naar een ander model te gaan, om meer betaalbaar te maken. En dan zien we ook die eerste coöperatieve projecten verschijnen. Stad Hasselt heeft een van zijn gronden, een vroeger dorpsschooltje, zal dat gaan verpachten aan woonkoop en die bewonersgroep. En op die manier, door het te gaan verpachten, zorgen zij dat de grondaankoop heel laag kan blijven of gespreid wordt in de tijd. En kunnen zij op die manier bijdragen aan een betaalbaar woningproject in hun stad. Een ander heel mooi voorbeeld in Vlaanderen is in de stad Sint-Niklaas, die als eerste in Vlaanderen een oproep hebben uitgeschreven, exclusief naar coöperaties, om een collectief woonprojectje binnen hun zitten van de Paterszitten te gaan realiseren. Dus we hebben daar een start gekend en ik denk dat we daar de komende jaren zeker in verder kunnen gaan. Maar wooncoöperaties zijn ook niet nieuw in België. We hebben eigenlijk in de jaren 20 van de vorige eeuw een korte opkomst gekend. In de rand van Brussel zijn zo een 25-tal tuinwijken gerealiseerd door coöperaties die toen zijn opgericht. Die hebben ook geleid tot heel aangename woonwijken in het groen. Die wijken zijn vandaag nog altijd een heel fijne plek om te wonen, worden vaak ook erkend als bijzonder erfgoed. Maar het coöperatieve is er misschien een stukje verloren gegaan in de loop van de tijd. Een deel van die woningen zijn zo verkocht aan die bewoners. En het is daarom ook vandaag niet zo evident om daar grootschalige ingrepen te gaan doen. Zij zijn niet meer bij machten, zoals de Zurichse coöperaties, om een hele woonwijk in één keer te gaan aanpakken. Heel vergelijkbaar daarmee zijn onze Limburgse mijncités. Mijncités waren niet coöperatief, maar waren wel centraal beheerd ooit door de mijndirecties. Zijn vervolgens sinds de jaren 50 individueel bijna allemaal verkochte woningen aan bewoners.
En daar stelt zich vandaag de vraag van hoe gaan we met die mijncités om? Hoe gaan we met dat erfgoed om? Hoe kunnen we hier tot een energetische renovatie komen? Opnieuw met de factor van we zitten eigenlijk in erfgoed van Limburg te werken. Het is geen evidentie om dan met zoveel individuele eigenaars aan de slag te gaan. Dus hier denken wij dan van, kunnen we hier toch bewoners ertoe brengen dat zij zich gaan verenigen in wooncoöperaties met een gemeenschappelijk doel voor ogen, bijvoorbeeld de energetische renovatie van hun woning. En kunnen zij zo dan gaan bijdragen aan de herwaardering van die mijncités of van die andere tuinwijken in Vlaanderen. Een voorbeeldje waar dat ik dan graag naar wil verwijzen is in Liverpool, de Granby Fourth Street, waar dat bewoners eigenlijk het niet meer, ook allemaal individuele bewoners, het niet meer konden aanzien dat er zoveel woningen in hun wijk of in hun straat stonden te verkrotten. En zij hebben een Community Land Trust opgericht, waarmee dat zij een 10-tal woningen hebben aangekocht. Vervolgens Assemble Studio als architect hebben aangesteld om die woningen op een heel eenvoudige manier te renoveren en zo terug verhuurbaar of verkoopbaar te maken. En zelfs 2 van die woningen om te toveren tot een fantastische wintertuin-annex buurthuis. Dus het heeft daar gewerkt. Het is weliswaar nog een kleinschalige ingreep, maar we denken als er een gemeenschappelijke drive te vinden is bij bewoners in dergelijke wijken, dat het wel moet lukken. Een heel andere uitdaging in Vlaanderen betreft onze woonzorgprojecten. Als het gaat over seniorenwoningen, dan hebben we daar eigenlijk 2 uitersten in. Aan de ene zijde zijn er heel veel senioren die heel graag in hun woning blijven, maar die woning is dan vaak onaangepast of ligt ver van de nodige voorzieningen. Zij moeten dan beroep doen op thuisverpleging, dus dat is eigenlijk geen ideale situatie, maar ze voelen zich wel erg thuis daar. Aan de andere zijde komen de senioren samen in woonzorgcentra op het moment dat zij hun zorgvraag thuis niet meer opgelost krijgen, maar komen zij dan in een eerder grote instelling terecht waar dat zij net die huiselijkheid niet ervaren. Wij geloven erin, en dat komt ook een stukje vanuit het collectief wonen verhaal, dat er een markt is om kleinschalige woonzorgprojecten voor senioren binnen dorps- en stadskernen te gaan opzetten. We zien daar ook een aantal voorbeelden van verrijzen in Vlaanderen. Een eerste is bijvoorbeeld een projectje van Astor VZW, waar dat Ozar-architecten een pand in de straat eigenlijk heeft gerealiseerd met gemeenschappelijke ruimtes op het gelijkvloers en waar dat boven 2 appartementjes en in de tuin nog 5 zorgwoningen, kleinschalige zorgwoningen zijn gerealiseerd. Een project voor dementerende mensen. Een ander project wat heel mooi inspeelt op de grote villa's die in veel van onze dorpen en zeker ook in Limburg soms snakken naar een tweede leven. In dit geval gaat het over de oude doktersvilla in het dorp Oosterloo te Geel, die een tweede leven ook heeft gekregen als een woonhuis met uitbreiding van een 10-tal zorgkamers voor dementerende mensen. En waar dat dan de tuin ook zelfs een semi-publiek karakter heeft gekregen. Beide zijn geen coöperaties, zijn voorbeelden van projecten vanuit VZW's. Maar toch denken we dat ook hier die wooncoöperaties een aanzet zouden kunnen geven om meer van dergelijke kleinschalige projecten te gaan opzetten voor ouderen. Waarom geloven we dat? Dat is omdat we gelijkaardige voorbeelden zien in de woonzorgprojecten voor mensen met een beperking. Die woonzorgprojecten die zijn bijvoorbeeld ook Tree Projects, is een wooncoöperatie die zich exclusief toelegt op kleinschalige huizen waar dat 5 mensen met een beperking kunnen samenleven. En zij kiezen er dan voor om die huizen of appartementen te laten inbedden in een groter co-housing project. Maar ook Woonkoop heeft een eerste project, de Binnenwereld, waar dat zij eigenaar zijn van het pand en de bewoners, de mensen met een beperking, zijn coöperant. En voor hun zorgvraag doen zij beroep op een andere VZW. Goed, erfgoed is uiteraard ook nog altijd een heel belangrijk aandachtspunt in Vlaanderen. Dat zagen we ook in de co-housing-projecten, dat de grotere erfgoedensembles zich heel sterk lenen tot collectieve woonprojecten, omdat zij nu eenmaal heel moeilijk deelbaar zijn in vele kleine deeltjes. En vandaar dat we ook denken, tot nu toe waren die co-housing-projecten vereniging van eigenaars. Zou het hier ook niet logischer zijn dat het wooncoöperaties zijn die ervoor zorgen dat dergelijk ondeelbaar erfgoed van zowel
open ruimte als gebouwen zelf, dat zij dat mee gaan beheren en hergebruiken. Een eerste voorbeeld is hier in Limburg lopende, in voorbereiding. En dat betreft het Abshof in Gingelom, waar dat een bewonersgroep een co-housing project wil realiseren. Maar waar dat zij heel goed zich bewust zijn dat ze het niet verder willen opdelen. En vandaar dat zij samen een coöperatie oprichten. Die zal instaan voor het beheer en het eigenaarschap van de gebouwen, van de vierkanthoeven zelf, maar ook van de achterliggende landbouwgrond. Want met deze coöperatie willen de mensen ook niet alleen de eigen bewoners betrekken, maar ook andere gebruikers of mensen die mee hier zelfvoorzienend op het landbouwterrein willen gaan werken, of mensen die van een andere ruimte in dat project willen gebruik nemen. Dus net die diversiteit aan gebruikers en dat groter geheel binnen een coöperatie lijkt heel waardevol. Tot slot, om het rijtje af te maken, ga ik opnieuw naar Zurich en wil ik toch nog graag even verwijzen naar de Baugenossenschaft Zur-Linde. Alle voorgaande coöperaties die we hier hebben aangehaald en ook al een groot deel van de coöperaties in Zurich zijn burgercoöperaties. Zijn opgestart vanuit bewoners en daarin zijn bewoners nemen daar ook heel sterk de leiding in. De Baugenossenschaft Zur-Linde is in die zin zeer atypisch voor het wonen, omdat zij een ondernemerscoöperatie zijn. Het gaat hier over een coöperatie die bestaat uit een 20-tal kleine en middelgrote ondernemingen die samen betaalbare, kwalitatieve woonprojecten in Zurich realiseren. Zij hebben dezelfde ambitie als die andere coöperatie, maar zij voegen er nog aan toe dat zij extra inzetten op duurzaamheid. En zij bouwen samen ook die kennis op van dat duurzaam bouwen. Zij kunnen heel sterk gaan innoveren en die kennis telkens meenemen naar een volgend project. En daarmee denken we dat ook in Vlaanderen een fantastische opportuniteit eigenlijk open ligt, waar aannemers, bouwproducenten, misschien ook zelfs architecten eens moeten nadenken van hoe kunnen ze zich samen verenigen binnen coöperatieve structuren en zo ook betaalbare, kwalitatieve projecten gaan realiseren. En het is opnieuw niet nieuw, ook zelfs niet in België, want ook die eerste wooncoöperaties in de rand van Brussel hebben toen hun eigen baksteenbakkerijen opgericht om daar uit de grond de bakstenen zelf te maken en zo een betaalbaar woningbouwproject tot stand te laten komen. Zo, dan gaan we nu graag over naar Lieve Jacobs van SERA, die verder toelichting zal geven bij de basisprincipes van de coöperatie. Dankjewel, Peggy. Ik ben Lieve Jacobs, ik ben jurist. Ik werk voor de coöperatieve dienstverlening van SERA. Coöperaties, groot of klein, startend of ervaren, die kunnen bij ons terecht voor advies, ondersteuning, vorming, netwerking. Jullie komen dagelijks coöperaties tegen. Het zijn ondernemingen met een aantal specifieke kenmerken. Het is namelijk een onderneming in eigendom van één van haar stakeholders. En dit kunnen leveranciers zijn, of klanten, of werkers. En op zich is er weinig exotisch aan coöperaties. Het is een wereldwijd beproefd model van duurzaam ondernemerschap in de meest diverse sectoren. Wereldwijd zorgen 3 miljoen coöperaties voor de werkstelling van 10% van de beroepsactieve bevolking. Dit gaat over 280 miljoen mensen. En de 300 grootste coöperaties wereldwijd die genereren meer dan 2000 miljard dollar aan omzet. Coöperaties zijn ook actief in de meest diverse sectoren. Ze zijn er ook in alle soorten en maten en hen indelen in 4 types is internationaal gebruikelijk, omdat dit een goed inzicht geeft in de mogelijkheden van deze organisatievorm. Prekentic bijvoorbeeld, dat is een ondernemingencoöperatie. Het zijn drankenhandelaars die Prekentic hebben opgericht, die middelen hebben samengebracht, personeel hebben aangeworven. En waarom? Omdat ze zich wilden versterken samen op vlak van aankoop, logistiek, marketing. En dit bedrijf met hoofdzetel in Lommel is vandaag in handen van 150 zelfstandige handelaars. En zij zijn klant en eigenaar terzelfder tijd. En dus eerder dan een rendement op hun ingebrachte middelen, gedacht als eigenaar, zijn ze geïnteresseerd in een optimale dienstverlening, dat is gedacht als klant.
En zo zijn er een heleboel ondernemingen, coöperaties. Peggy vertelde zo net over het Soerlinden, een coöperatie van aannemers in Zwitserland. En zo net nog hoorde ik over een 60-tal sociale huisvestingsmaatschappijen die zich coöperatief gaan verenigen om het zonnepotentieel op de daken van hun woningen optimaal te activeren. En dit doen ze om de CO2-uitstoot van hun sector te verlagen en om energiearmoede bij hun huurders aan te pakken. De coöperatie neemt hun daken in concessie, besteedt aan en wordt eigenaar van de zonnepanelen. Maar doordat deze coöperatie in handen is van die huisvestingsmaatschappijen en doordat zij die coöperatie democratisch controleren, versterken ze natuurlijk en zichzelf en elkaar. Het hinkelspel, een ander voorbeeld van een coöperatie, dat zijn kaasmakers uit het Gentse. Zij hebben hun eigen kaasmakerij, zij werken er en zijn er de eigenaars. Maar ondertussen kunnen ook de melkveehouders, dat zijn dus hun leveranciers, en de klanten, die kunnen ook vernoot worden. En dit illustreert het verenigingsaspect van een coöperatie. Iedereen die iets kan bijdragen aan de realisatie van het doel en natuurlijk voor zover de coöperatie iets te bieden heeft aan de nieuwe vennoot, kan toetreden zonder veel formaliteiten. Dus er zijn geen statutenwijzigingen nodig, geen kapitaalsverhogingen. Thuisverpleging Midden-Limburg is een thuisverplegingspraktijk van verpleegkundigen. Ook zij terzelfde tijd er werken en aandeelhouder zijn. Maar evengoed zien we coöperaties in handen van burgers. Neem bijvoorbeeld Bronsgroen en Ecopower. En de vrije toetreding als kenmerk van coöperaties, dat zien we hier nog veel duidelijker dan in de vorige voorbeelden. Want ik kan niet toetreden tot Prik en Tik, omdat ik geen drankenhandelaar ben. Ik kan ook niet toetreden tot Thuisverpleging Midden-Limburg, omdat ik geen verpleegkundige ben. Maar burgercoöperaties die zullen mij met open armen ontvangen, voor zover ik hun doel onderschrijf. En ook SERA, die zal jou ook met open armen ontvangen. SERA zet zich in voor het creëren van maatschappelijke impact en doet dit door de verankering van KBC, maar ook door advies te verlenen aan coöperaties. Coöperaties hebben een geschiedenis van meer dan 150 jaar. En op basis van goede economische praktijken kennen we de 7 internationaal erkende principes, de ICA-principes. Coöperaties wereldwijd gebruiken deze als een kompas om hun ondernemerschap richting te geven. Om verder in te gaan op die ICA-principes verwijs ik jullie graag door naar de website www.icakompas, want dit gaat ons hier nu te ver leiden. Dus ik ga het verder hebben over een coöperatie aan zich. Die vertrekt altijd van het gemeenschappelijk doel als antwoord op ambities en noden van haar vennoten. En tussen de vennoten en een coöperatie zijn er steeds 3 relaties. De eerste relatie is een transactierelatie. Dat is de vennoot die gebruik maakt van de diensten van de coöperatie. Hij heeft er vaak een contractuele relatie mee. Als afnemer van elektriciteit bijvoorbeeld, als werker, als leverancier van melk aan de kaasmakerij, als bewoner in een wooncoöperatie. De tweede relatie is een investeringsrelatie. De vennoot is eigenaar, hij doet dus een financiële inbreng en hij engageert zich dan ook financieel. En juridisch wordt dit geconcretiseerd doordat het aantal aandelen in een coöperatieve vennootschap onbeperkt zijn. Dus zonder statutenwijzigingen of zonder formele kapitaalsverhogingen kunnen er nieuwe vennoten toetreden en kunnen er nieuwe aandelen uitgegeven worden. En anderzijds kunnen vennoten de coöperatie ook verlaten. En in dat geval hebben ze recht op de terugbetaling van hun aandeel ten laste van het vennootschapsvermogen. Heel vaak is dat zonder het meenemen van meerwaardes, die blijven in de coöperatie. En de derde relatie is een zeggenschapsrelatie. De coöperatie wordt democratisch bestuurd door haar vennoten. En het is het samengaan van deze 3 relaties die een coöperatie onderscheidt van een klassieke onderneming en die maakt dat ze per definitie gericht is op de lange termijn. Dit geeft ons allemaal genoeg achtergrond om over te gaan naar wooncoöperaties. Ook wooncoöperaties zijn niet nieuw.
De meer dan 15.000 wooncoöperaties wereldwijd, die hebben meer dan 16 miljoen vennoten, meer dan 100.000 voltijdsequivalenten in dienst en 10% van de Europeanen woont in wooncoöperaties. Wanneer we met wat we nu weten theoretisch een recht toe recht aan wooncoöperatie zouden willen opzetten, dan is dat op zich niet zo moeilijk. Het collectief doel is wonen. De eerste relatie, de transactierelatie, dat is de contractuele relatie, dat is het woonrecht van de vennoot. De tweede relatie, de investeringsrelatie, de vennoot doet een inbreng en zorgt mee voor de financiering. En de derde relatie, de zeggenschap. De vennoot heeft zeggenschap op de algemene vergadering. Hij kiest daar het bestuur of stelt er zich voor kandidaat. Ze besturen dus samen democratisch hun coöperatie. In België is de rechtsvorm van de CV, van de coöperatieve vennootschap, voorbehouden aan coöperaties. Het is de CV die eigenaar is van het gebouw. In de bouwfase is de CV dus ook de bouwheer. En de vennoten zijn de bewoners met een woonrecht dat exclusief voor hen is voorbehouden. Zij zijn dus geen eigenaar van de stenen. Zij zijn geen eigenaar van een onroerend goed, maar ze zijn eigenaar van een aantal coöperatieve aandelen. En de vennoten financieren voor een groot stuk een coöperatie via hun inbrengen, die niet per definitie voor elke vennoot gelijk moet zijn. Evident natuurlijk dat de coöperatie ook een beroep zal doen op bijkomende financieringen. De inkomsten van de wooncoöperatie zijn de woonbijdragen, waarmee alle kosten betaald worden. In een wooncoöperatie wordt bij gevolg aan kostprijs gewoond, aangezien er in theorie althans niemand is die een rendement op zijn ingebracht kapitaal verwacht. Wie de coöperatie verlaat, krijgt zijn inbreng terug. Eventuele meerwaarden blijven in de coöperatie. Dit maakt dat de instap voor nieuwe vennoten niet duurder wordt, omdat de aandelen niet stijgen in prijs. En het is dit element dat maakt dat een coöperatie, zeker op de lange termijn, voor meer betaalbaarheid kan zorgen. In realiteit is dit allemaal natuurlijk een pak complexer. Zie de 3 concrete voorbeelden uit Vlaanderen die nu volgen. En deze voorbeelden en nog andere, die vind je ook terug in onze publicatie, waar ook Jan en Peggy hebben aan meegewerkt. En die verschijnt hopelijk, we verwachten 1 augustus. De initiatiefnemers van Oaktree Projects, het eerste voorbeeld, dat zijn mensen die geconfronteerd werden met de woonnood van hun dierbaren met bijzondere kenmerken. En de vennoten die zijn, naast de initiatiefnemers, de bewoners, maar ook familieleden en sympathisanten, die brengen allen aandelenkapitaal in. En daarnaast zijn er bank- en andere leningen. De bewonersvennoten die betalen huur, waarmee de kosten van Oaktree Projects betaald worden. En het eventuele dividend, de vergoeding voor het kapitaal dat ingebracht wordt, is onbestaande of heel beperkt. De coöperatie zorgt voor wooneenheden en bewust in co-housingprojecten omwille van de inclusiviteit die ze nastreven. En Oaktree Projects verwerft zo'n wooneenheid in volle eigendom. Evengoed zijn er mogelijkheden met zakelijke rechten, zoals een erfpacht. En deze coöperatie heeft een erkenning als sociale onderneming, wat wil zeggen dat de vennoten in geen enkel geval een meerwaarde kunnen meenemen wanneer ze de coöperatie verlaten. Natuurlijk krijgen ze hun oorspronkelijke inbreng terug, voor zover de coöperatie minstens break-even kan draaien. Want als eigenaar, als aandeelhouder, delen de vennoten in de risico's van het ondernemerschap van hun coöperatie. Collectief goed, een tweede voorbeeld, die richten zich op grote gezinnen met een heel laag inkomen, waarvoor het aanbod kwalitatieve, betaalbare en geschikte woningen veel te laag is. En ook zij nemen het heft in eigen handen. Zelfhulp en zelfverantwoordelijkheid zijn niet voor niets coöperatieve waarden. De vennoten van collectief goed zijn in de eerste plaats de initiatiefnemers, ook de bewoners en iedereen die de missie onderschrijft. De inbreng van de mensen in armoede bedraagt €250 en zij moeten dit inbrengen over een periode van maximaal 5 jaar.
En dit kan een laag bedrag lijken, maar toch is het voor deze groep substantieel. Maar hun vernoot zijn is belangrijk, want dat geeft hen concrete en reële zeggenschap in hun eigen onderneming. In de statuten is er bepaald dat er geen dividend uitgekeerd wordt. De coöperatie is volledig gericht op het betaalbaar maken en op het betaalbaar houden van wonen. En bij gevolg wordt er gekozen voor de volhoudbaarheid op de lange termijn. De inbreng van de ideale woning, dat is een sociale huisvestingsmaatschappij, mede-initiatiefnemer en vernoot van collectief goed, gebeurt door huizen die verbouwd moeten worden. Dus deze huizen die worden gewaardeerd en de ideale woning krijgt aandelen in ruil voor deze inbreng in natura. En collectief goed heeft daardoor dus een stevig en stabiel eigen vermogen en kan daardoor behoorlijk vlot leningen vinden bij banken die afbetaald worden door de huurgelden. Want doordat de huizen ingebracht worden in ruil voor aandelen en niet in ruil voor centen, moet enkel de renovatiekost gefinancierd worden. En door deze renovatie creatief aan te pakken, dat is onder meer door een samenwerking met VDAB, samenwerking met een technische school via sociale tewerkstelling, kan die renovatiekost met een 30% gereduceerd worden en ligt die op een €150.000 per woning. Er wordt echter op geen enkel geval ingeboet op kwaliteit. Die renovaties gebeuren state of the art. Woonkoop, het laatste voorbeeld, stelt een nieuwe manier van wonen voor. Huren bij jezelf, een model tussen huren en kopen. Woonkoop verwerft bouwgronden en renovatiepanden via een aankoop of via zakelijke rechten van bijvoorbeeld lokale overheden. En deze overheden die kunnen voorwaarden koppelen aan zo'n erfpacht of recht van opstal, waardoor ze niet alleen hun beleidsdoelstellingen realiseren, maar ook een patrimonium op de lange termijn in portefeuille houden. De financiële middelen komen van de vernoten van woonkoop. Dit zijn zowel bewoners, het netwerk van de bewoners, maar ook andere burgers. Woonkoop verhuurt en zorgt ook voor het onderhoud van de panden tijdens de bewoning. Als model tussen huren en kopen vindt woonkoop dat haar bewonersvernoten als mede-eigenaars recht hebben op een deel van de kapitaalsaflossingen van de hypothecaire leningen, omdat zij die mee afbetalen via een huur. Dus vandaar dat woonkoop een korting geeft aan haar bewoners op de huurprijs, die in relatie staat tot de financiële inbreng in het kapitaal van die vernootbewoner. Daarnaast wil woonkoop ook vernoten niet-bewoners belonen met een beperkt dividend. En dit is om die bijkomende vernoten aan te trekken, omdat de nood aan kapitaal is hoog. Dat is zoals bij elke groeiende patrimoniumvernootschap. En dit zijn financiële oefeningen die niet evident zijn, want de meerwaarde van de woningen, onder meer door de renovaties, maar ook door evoluties op de vastgoedmarkt, die meerwaarde zit opgesloten in de balans en is dus niet liquide. Dat er heel wat uitdagingen klaar liggen voor ons is duidelijk, heel wat opportuniteiten ook. Ik geef daarom graag het woord aan Jan om ons verder op weg te zetten hier rond. Oké, dankjewel Lieve. Ik ben Jan de Noo van de werkerscoöperatie Endeavour. We zijn een bureau voor sociaal-ruimtelijke innovatie. En sommigen van jullie kennen ons misschien van onze poging om 5 jaar geleden de politietoren of de Oudaan in Antwerpen op een coöperatieve manier met een hele hoop Antwerpenaren aan te kopen. Sindsdien zijn we eigenlijk gepassioneerd door coöperatieve ruimtelijke ontwikkeling en hebben ons eigenlijk het laatste jaar in samenwerking met de alternatieve vastgoedontwikkelaars van Miss Miyagi en in opdracht van Sera ons verdiept in coöperatief wonen. Nu, meer dan gewoon een leuk alternatief hebben we ons eigenlijk gericht op hoe kan een wooncoöperatie eigenlijk een deel van het antwoord zijn op de uitdagingen op vlak van wonen, maar ook zorg, ruimtegebruik. Hoe kan een wooncoöperatie daar ook deels een antwoord op geven? Nu, die uitdagingen kunnen eigenlijk als volgt worden samengevat.
Een vijfde van de huishoudens in Vlaanderen betaalt meer dan een derde van hun inkomen aan wonen. Er zijn daarnaast ook verschillende andere trends, zoals de renovatieopgave, de zorgopgave, een flexibilisering van de jobmarkt enzovoort. En als we dan meer specifiek gaan kijken langs de huurderskant, zien we dat er 150.000 sociale huurders op de wachtlijst staan om een sociale huurwoning te krijgen. En bij de private huurders zien we dat de helft van hen in een ontoereikende woning woont en ook een helft van hen eigenlijk meer dan 30% van hun inkomen aan huur besteden. Nu, 70% van de OCMW-voorzitters en burgemeesters uit een steekproef van de VVSG lieten even geleden weten dat het verre van evident is om een kwaliteitsvolle woning op de huurmarkt in uw gemeente te vinden. Nu, langs de koperskant zijn er ook heel wat uitdagingen. 83.000 noodkopers zijn er vandaag en dat wil zeggen dat die personen die een woning hebben aangekocht het daarna ook erg moeilijk hebben om die woning tot een toereikende staat te brengen. 84% van de woningen zijn ook onaangepast aan een verminderende bevolking van een steeds verouderende bevolking. En 6 op 10 jongeren moeten eigenlijk op mama en papa steunen om uiteindelijk nog maar een woning te kunnen gaan kopen. En in een derde van de cases gaat dit over meer dan 20% van het aankoopbedrag. Nu, wanneer we spreken over wooncoöperaties, wanneer we het daarover hebben en gaan nadenken van in hoeverre kunnen zij een antwoord bieden of een deel van het antwoord bieden op deze uitdagingen op de woonmarkt en daarbuiten, dan is er natuurlijk een olifant in de kamer. En dan spreken we over die baksteen in de maag. Wat doen we eigenlijk met die baksteen in de maag of die zogezegd natuurlijk aangeboren drang om te gaan kopen of te bouwen? En is er dan nog wel honger voor een ander woonmodel? Eerst en vooral moet je ontkennen dat er van alle redenen zijn om te geloven dat die baksteen inderdaad is aangeboren bij een Vlaming of zelfs een Belg. Je hebt eigenlijk 28% van de Vlamingen die huurt, sociaal, privé of gratis woont ook. En de helft van hen wil eigenlijk ooit eigenaar worden. Een goede 72% in Vlaanderen is eigenaar en zo goed als allemaal willen zij ook eigenaar blijven. Nu, waarom dan eigenlijk denken over een ander woonmodel? Wel, er zijn eigenlijk verschillende feiten die je in rekening moet nemen om eigenlijk die baksteen in de maag te gaan nuanceren. Ten eerste moeten we eigenlijk erkennen dat die baksteen niet is aangeboren. Vroeger kreeg je een extra stem wanneer je eigenaar was bij de verkiezingen. Dat is vandaag niet meer het geval. Maar we moeten wel erkennen dat zowel Vlaamse en federale middelen zeer sterk geconcentreerd zijn bij wooneigendom promoten in verhouding tot het promoten van huren of sociale huren. Dus op die manier is eigenlijk die baksteen in de maag, zou je kunnen zeggen, geglazuurd door beleid. Ten tweede is die baksteen in de maag ook verre van chronisch. We hebben gezien dat de woonbonus is afgeschaft. En bij gevolg verdwijnt er een belangrijke steun voor wooneigendom. Dat is een substantiële verandering. En ook al zorgde de woonbonus niet zozeer voor extra eigenaars, het is toch een iets meer gelijke woonfiscaliteit wat mensen ook doet kijken naar alternatieven. Er komen alternatieven op de radar. Ten derde is die baksteen in de maag ook niet financieel houdbaar. Wanneer we kijken vanaf de eeuwwisseling, zien we eigenlijk dat woningprijzen zeer sterk gestegen zijn in verhouding tot huurprijzen of zelfs algemene consumptieprijzen, onder andere door een speculatie op wonen, dat dan eerder een ruil eerder dan een gebruikswaarde krijgt. We zien ook dat als gevolg daarvan, van die stijgende woningprijzen, eigenlijk het aandeel eigenaars onder de hoogste 40% inkomens sterk aan stijgen is en het aandeel eigenaars onder de laagste 40% inkomens eigenlijk een dalende trend kent. Dus we spreken ook vaak over wooneigendom als een pensioenpijler, maar wanneer je deze grafiek bestudeert, zie je dus eigenlijk dat die pensioenpijler voor een steeds kleinere groep realiseerbaar is. En zoals ik eerder ook zei, om die hogere kosten te kunnen betalen, moeten ouders ook steeds vaker inspringen, waar dit in andere landen in Europa ook steeds moeilijker wordt en we eigenlijk al spreken over een generation rent of een generatie huur. Ten slotte moeten we ook erkennen dat er van alle nieuwe woonwensen of voorkeuren bestaan vandaag, die niet noodzakelijk enkel beantwoord kunnen worden door wooneigendom.
dan spreken we bijvoorbeeld over de wens om niet eigenlijk bezig te zijn om jaren te gaan renoveren of uw woning te gaan beheren. Jongeren willen een lage instapkost, willen bijvoorbeeld niet meer alleen gaan wonen, willen die eenzaamheid gaan oplossen. Enzovoort. Zorg is ook een opgave, willen eigenlijk betaalbaar kunnen wonen, enzovoort. En zo moeten we eigenlijk erkennen dat op basis van de uitdagingen op vlak van huren, maar ook de uitdagingen bij kopen en de kloof die tussen beide ontstaat en ook de nieuwe woonvoorkeuren die daartussen naar boven komen, er eigenlijk een ruimte ontstaat voor een derde model, namelijk de wooncoöperatie. Die eigenlijk de voordelen van zowel huren als kopen gaat combineren. Ik geef een voorbeeld. Bij huren heb je een laag startkapitaal, wat ook de bedoeling moet zijn bij een wooncoöperatie, doordat je je woning niet koopt, maar eerder aandelen, wat een substantieel lager bedrag is. En anderzijds kan je net zoals een koper ook beslissingsrecht hebben over de plek waar je in woont. En je kan ook een woonzekerheid gaan opbouwen, zodat je niet spreekt over een 3-6-9-verhaal. Die woning is ook erfbaar en je kan die betaalbaarheid op lange termijn gaan realiseren. Nu, wat kunnen we gaan doen? Hè? Ben je overtuigd? Ben je enthousiast om ook de volgende stap te zetten voor coöperatief wonen? Wel, ja, wat kan je dan gaan doen en wat zijn eigenlijk net de voordelen voor jou? We hebben gezien dat een heel diverse groep vandaag aanwezig is voor de webinar. En eigenlijk om even samen te vatten, hier even in het klein, je kan het later ook bestuderen in onze studie, start je als burger een wooncoöperatie op, koop je daar aandelen in, betaal je huur en toon je ook een bepaald engagement, wat zeer klein kan zijn of groter in andere gevallen. En je krijgt in ruil inspraak, een woonrecht en word je ook vennoot van een wooncoöperatie. Dit even als samenvatting. Vervolgens, wanneer je zo'n wooncoöperatie opstart, moet je op zoek gaan naar een grond of een pand dat je vervolgens kan gaan kopen in recht van opstal of met erfpacht kan gaan verwerven. En anderzijds dien je natuurlijk op zoek te gaan naar kapitaal om die opstartkosten te gaan financieren. Wat je kan doen met bijvoorbeeld een banklening, de aandelen van toekomstige bewoners, als ook aandelen van investeerders. Om vervolgens te gaan bouwen, met huur eigenlijk die lening gaan afbetalen en zo een woondoel gaan realiseren dat bijvoorbeeld gefocust kan zijn op betaalbaarheid, maar evengoed ook kan gaan over zorg enzovoort. Dus burgers kunnen deze stappen ondernemen, maar we zien dat ook in andere landen waar een wooncoöperatie een succes is, daar ook vaak andere actoren mee voor dit succes zorgen. Overheden bijvoorbeeld kunnen gronden of panden gaan pachten of via recht van opstal gaan geven aan die wooncoöperatie. Zoals we ook zien in Hasselt en Sint-Niklaas. En kunnen op die manier voorwaarden gaan stellen om ook bepaalde beleidsdoelstellingen te gaan realiseren op vlak van wonen, zorg, ruimtegebruik enzovoort. Voor private eigenaars zien we ook dat zij gronden kunnen gaan verkopen, bijvoorbeeld aan een wooncoöperatie. Aan de andere kant, om uiteindelijk die grond of pand te kunnen gaan kopen en uiteindelijk ook te kunnen gaan bouwen of renoveren, kunnen overheden ook hier een belangrijke rol spelen door bijvoorbeeld leningen te gaan verstrekken aan een lage rente op een iets langere termijn, zoals bijvoorbeeld in Zurich, maar nu ook in Amsterdam gebeurt, om uiteindelijk hier ook weer voorwaarden aan te gaan koppelen en zo eigenlijk samen met burgers beleidsdoelstellingen te gaan realiseren, weer al op vlak van betaalbaar of kwaliteitsvol wonen, zorg en ruimtegebruik. Banken kunnen ook een stabiele lening gaan voorzien en zo een nieuwe markt ontdekken. En investeerders kunnen ook op die manier erg lokaal, maatschappelijk en duurzame investeringen gaan maken. En tenslotte, want daar zijn ook veel actoren vandaag aanwezig in de webinar, kunnen aannemers, architecten en bouwproducenten bijvoorbeeld ook eigenlijk hun expertise gaan inzetten om uiteindelijk die bouw bijvoorbeeld te gaan realiseren, zo schaalvoordelen gaan realiseren. Zij kunnen ook werken met één kwaliteitsgerichte opdrachtgever die er ook uiteindelijk gaat wonen en op die manier gaat er ook een heel andere relatie ontstaan tussen bijvoorbeeld een aannemer en een wooncoöperatie.
Zij kunnen eigenlijk een gelijkaardige aanpak gaan hanteren als dat zij nu doen om uiteindelijk die nieuwe markt te gaan verkennen. Maar kunnen ook bijvoorbeeld, zoals eerder werd vernoemd, zelf een coöperatie oprichten. Nu, we zien dat de beweging sterk is ingezet. Hè. Landen waar een wooncoöperatie al aanwezig is, zetten er nog sterker op in na een positieve evaluatie, na hun stabiliteit bij de financiële crisis. En zo zien we ook dat het model steeds meer wordt geïmporteerd in andere landen en steden. Het is daarom ook interessant om te zien dat erg dicht bij ons een stad als Amsterdam, waar de woondruk zeer hoog is, eigenlijk beslist om tegen 2040 40.000 wooneenheden coöperatief te helpen realiseren. Dat wil zeggen 10% van hun totale woningvoorraad. Hiervoor voorzien zij een leenfonds dat ook leningen van banken aanvult. Maar ook gaan zij gronden gaan pachten en helpen ook de kennisopbouw voor wooncoöperaties. Ook in Vlaanderen zien we dat die trend sterk is ingezet. Vorig jaar in september gingen we met 50 schepenen, ambtenaren en professionals naar Zurich om daar geïnspireerd te worden. En samen met de alternatieve vastgoedontwikkelaar Miss Miyagi, en bekijk ook zeker hun website op www.missmiyagi.eu. Samen met hen en in opdracht van SERA schreven we de publicatie Coöperatief Wonen in Vlaanderen, die 1 augustus normaal gezien zal verschijnen. En daar hebben we hoofdstukken van wat is een coöperatie, wat is hun status in de wereld, hoe kunnen verschillende actoren hieraan gaan bijdragen en en daar heeft ook Miss Miyagi sterk werk geleverd, wat zijn eigenlijk belangrijke vastgoed-succesfactoren om kwaliteitsvolle en betaalbare woningcoöperaties op te richten met tal van rekenvoorbeelden die zij naar boven halen. Bijvoorbeeld voor erfpacht, wat erg interessant is ook voor de lokale overheden die meeluisteren. Daarnaast hebben we ook het ideetje opgeworpen in onze studie om eventueel een kaalcoöperatief wonen op te zetten. Daar is Agentschap Wonen Vlaanderen en Departement Omgeving zelf mee aan de slag gegaan. Het ideetje dat wij hen hadden gegeven, maar ze doen daar nu een eigen ding mee, is eigenlijk om een eerste call te lanceren naar lokale overheden. Om uiteindelijk daar een concrete grond of pand naar voren te schuiven om mee te werken. Dat kan publiek of privé zijn. Een tweede call is dan naar trekkers van wooncoöperaties, om vervolgens een call te gaan installeren naar de toekomstige bewoners en architecten, waarna dan ook een begeleiding wordt voorzien voor zowel degene die wooncoöperatie oprichten, het kan ook gaan om bestaande wooncoöperaties, als ook voor de lokale overheid die bijvoorbeeld die erfpachten moet gaan opstellen, die voorwaarden daaraan moet gaan koppelen. En zo zullen er ook lessen worden getrokken voor beleid. Maar er is mij gezegd van wacht zeker niet om in gang te schieten als actor in dit verhaal. Neem eerder al best de volgende stappen. En hou de communicatie van Agentschap Wonen Vlaanderen en Departement Omgeving in de gaten. Normaal gezien zou dat in begin 2021 gecommuniceerd worden. Zo, dan wil ik eigenlijk graag eindigen met een laatste polvraag. Wie wil jij eigenlijk dan gaan meedoen? Ben je overtuigd of ben je geïnteresseerd om een volgende stap te nemen? We zijn benieuwd naar jullie antwoord. Even wachten. Ben je nog aan het twijfelen? Ga dan ook zeker hou dan zeker de website van SERA, sera.coop/coöperatief wonen. Hou dat in de gaten om de publicatie te lezen en zo misschien een betere beslissing te maken. Oké, we zien maar 3% die zegt van nee, echt niet. En dan zien we eigenlijk een bijna gelijk percentage van een ene helft die ermee aan de slag ging. Anderen zijn nog op zoek naar extra informatie. Zo, ik denk, kijk even, we hebben nog even tijd om in te gaan op een aantal vragen. Een deel van de vragen zal misschien nog niet beantwoord kunnen worden, maar dat doen we dan later. Dus alle vragen zullen beantwoord worden. Ik kijk even naar de vragen. Je hebt er eentje gezien, Peggy?
Oké, ja, ik ga u... Een eerste vraag die opduikt is de vraag of dat je vanuit een bestaande VME kan overstappen in een coöperatie. Ik ga eerst even toelichten dat ik vind dat een heel belangrijke vraag, omdat ik denk dat daar eigenlijk ook nog heel veel kansen liggen. En denk dan vooral aan de vele appartementsgebouwen, jaren 70, jaren 80, die vandaag zitten te wachten op een grote renovatie, maar waar dat vaak niet tot stand komt, doordat de vereniging van eigenaars niet tot een consensus kan komen. En zo zijn er zeker ook nog andere uitdagingen. Het is voor dat type van projecten dat we net meer coöperatief moeten leren denken. Maar Lieve zou misschien ook even kunnen uitleggen hoe dat je dat dan praktisch in zijn werk zet. Hoe dat je dat praktisch zou kunnen doen is, voor zover alle eigenaars akkoord zijn om hun gebouw in natura in te brengen in de coöperatie, krijgen ze in ruil daarvoor aandelen. Waarvoor dat ook nog een supergoed idee is, dat is dat in een coöperatie kan je ook aandelen terugnemen. Wat wil zeggen dat je een deel van je aandelen kan verkopen, ofwel aan andere vennoten, ofwel aan nieuwe vennoten die willen toetreden. Wat betekent dat de waarde van je woning stukje bij beetje in je portemonnee terechtkomt en niet in één keer. Een mogelijk knelpunt waar jullie het gaan moeten over eens zijn, dat is de eventuele meerwaarde. Hoe meerwaardes op termijn al dan niet gaan kunnen verdeeld worden over de vennoten. Want wanneer het de bedoeling is om voor betaalbaarheid te gaan, dan is het eigenlijk essentieel dat de meerwaardes in de coöperaties blijven voor toekomstige renovaties en kosten. En dan kan het betaalbaar gehouden worden en kunnen er op die manier huurders inkomen op termijn. Maar dus het is mogelijk en we hoorden van Peggy dat het een goed idee is. Dus waarop wachten jullie? Misschien de vraag van de tiny houses? Ja, er was ook een vraag van of wij voorbeelden kennen van tiny houses die coöperatief georganiseerd zijn. Voorlopig kennen we geen voorbeelden. Coöperatief organiseren lijkt ons ook weer hier een heel goed idee voor zover dat je voldoende schaal hebt. Dus voldoende tiny houses, voldoende mensen die meedoen. Waarom is het een goed idee? Omdat een coöperatie als vennootschap het eeuwig leven heeft. Vennoten kunnen in- en uittreden al naar gelang hun eigen behoeften, maar de coöperatie blijft verder bestaan. Dus de coöperatie is eigenaar van de tiny houses en de vennoten kunnen in en uit al naar gelang hun behoeftes. Dus ook hier, weet ons te vinden en wij zullen u verder ondersteunen. Dank u wel allemaal. Wel, er wordt gevraagd naar de stand van zaken van de call. Wel, zelf heb ik die niet in de hand. We hebben het ideetje opgeworpen om een call te lanceren en daar is Agentschap Wonen Vlaanderen en Departement Omgeving mee bezig. Maar zoals ik ook heb gezegd, is die timing ruw geschat op begin 2021. Om uiteindelijk die eerste communicatie naar lokale overheden te doen. Maar het is belangrijk dat je ook al de eerste stappen neemt. Gaat kijken van, heb je zelf als lokale overheid gronden in bezit? Hoe kan een wooncoöperatie gaan passen in jouw woonbeleid? En hoe kan je een erfpacht gaan uitschrijven? En in tussentijd kan je zeker ook extra informatie vinden in onze studie. Ja, dus, voilà, oké. Maar dan denk ik dat we kunnen afronden. Andere vragen zullen we zeker ook nog beantwoorden. Die kan je later ook op de website terugvinden. Dus ja, heel erg bedankt. Ik vond het een speciale ervaring in zo'n opnamestudio. Maar ik hoop dat we iets meer hebben kunnen ophelderen over wat een coöperatie is. En ook kunnen duidelijk maken dat er effectief wel kansen liggen in Vlaanderen om daar stappen in te nemen. Dus, Ik wil alvast beginnen met de sprekers te danken. Het was een heel interessant en boeiend webinar. We kregen heel wat informatie. Het heeft ook aangezet tot heel wat inspiratie. Ik wil ook nog meegeven dat de opname van het webinar als ook de presentatie vanaf volgende week op de website van de provincie Limburg terug te vinden is. www.limburg.be/wooncoöperatie. En zo kunnen jullie nog eens alles op het gemak herbekijken. Ja, samen met Inge wil ik jullie al meteen uitnodigen voor het laatste webinar van vrijdag 4 september. Eveneens van 12:30 tot 13:30.
We gaan dan dieper in op het thema wonen, een huis, een thuis en het belang van huiselijkheid. En hoe kunnen we als bouwsector inspelen op huiselijkheid, meerwaarde creëren voor de projecten en de klanten. Bedankt voor jullie deelname en ik wens jullie in ieder geval een prettig bouwverlof en hopelijk tot in september.